Camille, welkom Dankjewel. op je eigen thuislocatie. Eigenlijk één van de thuislocaties. Hè? Dat klopt, ja. Welkom aan elkaar dan, hè, dat ben ik zeggen. Ja, zeker, zeker. Kun je in het kort, niet veel mensen zullen jullie niet kennen, maar in het kort, anno 2018, wat is de Oostwegel Collection? Ja, Oostwegel Collection, opgericht, laten we zeggen, in 1980 door mijn vader. Bestaat uit 4 huizen, zoals wij dat noemen. Ja. Château Neerkan in Maastricht, waar we vandaag zitten. Winselerhof in Landgraaf, Château Sint-Gerlach in de gemeente Valkenburg en het Kruisheerhotel in Maastricht. Oké, kijk eens aan. Een familiebedrijf, hè? Je bent er onlangs mee ingestapt, of toch al een paar jaar nu. Hè? Was dat al vanaf je 3e levensjaar bekend dat dat zou gebeuren? Of vanaf je, laten we zeggen, vanaf je puberjaren? Of is het een last-minute keuze, laat ik het zo zeggen? Ja, ik ben bijna letterlijk in het restaurant geboren. Dus ik was wat te vroeg. Ja. En ik ben bijna echt letterlijk in het restaurant bij Kasteel Ehrenstein, toen nog onderdeel van ons bedrijf, geboren. Ja. En dat was eigenlijk soort van de start. En ik heb eigenlijk tot aan mijn hotelschooltijd altijd in en rondom de hotels wel meegewerkt en restaurants. En het is heel natuurlijk gegaan. Dus mijn ouders hebben nooit gezegd, oh ja, we willen dat je in het bedrijf gaat werken, want dat dit en dat. Als ik iets anders had willen doen, dan had dat gemogen. Ja. En dus uiteindelijk heel natuurlijk gegaan, naar de hotelschool in Maastricht, in het buitenland gaan werken. En toen toch besloten 3 jaar geleden dat het heel mooi is om nu hier te beginnen. Okay. Nu al teruggekomen of was het het juiste moment? Of is dat bewust gekozen of had je zoiets van, ik had eigenlijk nog wel 5 jaar over de wereld kunnen zwerven? Of was dit een goed moment? Ja, dat had zeker gekund en dat had ik ook wel leuk gevonden. Ja. Maar mijn vader heeft op een gegeven moment gezegd, hey Camille, ik wil wel graag weten of je het echt wil voor mijn 65ste. Want dan moeten we misschien andere plannen maken. Ja. En ik heb dat duidelijk aangegeven, ik wil het, maar wanneer, dat gaan we samen bepalen. En toen kwam 2015, toen kregen we in het begin van het jaar de goedkeuring voor het Sint-Gerlach paviljoen en de kasteelhoeve. Toen dacht ik, ja, dat is wel zo'n uniek project om dat zeg maar, samen met je vader helemaal te doorlopen. Zo'n nieuwbouw. Ik denk, ja, dit is het goede moment om terug naar huis te gaan. En mijn vader werd ook 65 dat jaar. Dat viel mooi samen. Ja. En sindsdien werken we dagelijks samen en dat bevalt heel goed. Dus het was geen last-minute beslissing. Nee. Het is ook niet opgedragen, maar we hebben eigenlijk heel natuurlijk dit moment gekozen, omdat dat toen het goede moment was. Hoe is het om met je vader samen te werken? Je hebt het nu een paar jaar al ervaren. Ja, het is een goede vraag. Je ervaart het zelf ook. Ja, dat klopt. En ik ervaar het als heel positief. En ik moet zeggen, je weet het ook niet van tevoren, hè, want je vader is je vader en je kent hem niet als je baas. Nee. En dat moet dan nog maar blijken. En uiteindelijk ben ik heel blij dat het heel goed gaat. We vullen elkaar goed aan en hij laat me mijn gang gaan als het maar goed onderbouwd is. Een stukje vrijheid. Ja, heel belangrijk. Ja. Want uiteindelijk is het toch gedoe ik het bedrijf van hem overneem. En als hij zich overal mee blijft bemoeien, dan kan hij ook niet zien hoe het daadwerkelijk gaat met de projecten of zaken die ik oppak. Dus ik moet zeggen, dat gaat heel goed. En misschien dat het uiteindelijk ook de band nog wel sterker maakt. Ja, je bent dagdagelijks met elkaar in contact. Ja. Dat is een vader niet altijd met zijn zoon als ze niet bij elkaar zijn. Nee, precies. Ja. Dus ik ervaar het als heel positief en ik ben blij met de manier waarop het gaat. Okay. Want hebben jullie dan iets van een bepaald traject of tijdslijn uitgezet? Of hoe moet ik me daarbij voorstellen? Want je hebt het zelf over de overname of in ieder geval de overdracht. Ja. Heb je daar iets voor in kaart gebracht samen met je vader? We hebben het niet heel formeel gedaan. We hebben eigenlijk gekeken van, hoe lang denken we nodig te hebben? En we hebben dat ingeschat op ongeveer 4-5 jaar. Ja. Als het sneller kan het sneller. Als het iets langer moet duren, kan dat ook. Maar we zitten nu ongeveer dik 3 jaar samen aan het roer. Ja. En dat gaat eigenlijk heel erg goed. We hebben wel gezegd, laten we het in fases doen. Dus neem grote dossiers stap voor stap over. Dus ik ben begonnen met het hele commerciële stuk. Daar hebben we nu flink aan kunnen bouwen. Heel nieuwe imago, branding, helemaal... Dat was mijn eerste project, dus de naamsverandering inderdaad. Maar ook dat hele marketingteam, salesteam, revenue management opnieuw vormgeven. Ja. Dus dat is in mijn beleving prima gelukt en daar bouwen we iedere dag nog steeds aan. Er is dit jaar finance bijgekomen, dus de migratie van een decentrale naar een centrale omgeving. En dan komt daar volgend jaar nog P&O bij, Human Resources. En dan hebben we eigenlijk alle grote dossiers soort van helemaal doorlopen. Dan is het 2020 en dan bestaat het bedrijf 40 jaar. Dan wordt mijn vader 70.
Dat vinden we wel een heel mooi moment om dan een soort van daar een mooi feestjaar van te maken. Ja. En daar dan ook de formele overdracht mee samen te laten lopen. Mooi punt in het vooruitzicht eigenlijk. Ja, ja. Zeker. Dus niet een hele harde tijdlijn met deadlines, et cetera. Maar ja, die 4-5 jaar die we in gedachten hadden, die blijken ook heel realistisch te zijn. Wat vind je het gaafst aan je werk? Als je denkt van nou, als ik dit wil zien gebeuren, dan daar krijg ik zo'n kick van. Ja, ik vind het heel mooi als wij iets bedenken, dat we snel kunnen uitvoeren en dat het ook meteen resultaat heeft. Of dat de gast het meteen merkt, of dat de medewerker het meteen werkt. Het kan ook iets kleins zijn. Het kan ook iets kleins zijn. Ja. Dan krijg je hier binnenkort in de auberge nieuwe menukaarten. Nou, dat ziet de medewerker meteen, maar de gast die vaak komt, ziet dat ook meteen. Daar hebben ze samen over nagedacht. Nou, dat zijn die leuke dingen, dat vind ik gewoon mooi. Ja. Je hebt snel, kan je een verschil maken. Ja. Dus op korte termijn met een nieuwe menukaartontwerp, of de lange termijn. Andere strategie, een verbouwing, nou, noem maar op. Ja. Dus, veelzijdigheid eigenlijk aan. Ja. En dat is eigenlijk de hospitality. Mensen realiseren zich dat misschien niet altijd, maar het is een hele volwassen tak van sport. Hè. Het is niet alleen maar eten en drinken, nee. Het is ook marketing en sales en financiën. En het is heel veel meer dan alleen eten en drinken en dat maakt het juist zo leuk. Dus ik denk het feit dat je generalist kan zijn als algemeen directeur van een horecabedrijf is ontzettend leuk, want het is altijd anders. En dat is misschien wel het leukste aan mijn werk. 4 locaties, net een paar jaar begonnen, dus full drive. Dus dat is niet om 9 uur inklokken en om 5 uur uitklokken. Getrouwd, met partners samen. Hoe krijg je het geregeld om werk en privé toch nog netjes, ik wil niet zeggen gescheiden te houden, maar in ieder geval de balans erin te vinden? Hoe regel je dat? Krijg je het geregeld? Ja, het zou moeten toch? Moeten is een zwaar woord altijd. Maar ik vind dat uiteindelijk denk ik energie en plezier in je werk, die moet je ergens opdoen, die energie. En plezier in je werk heb je ook als je plezier hebt in je vrije tijd. Dus ik vermaak me prima in mijn vrije tijd. Ik heb ook genoeg vrije tijd in mijn beleving. Wat ik wel gemerkt heb, ik ben begonnen met sporten voor het werk. En dat is een hele grote toegevoegde waarde geweest. Omdat, zeg maar, voordat je werkdag begint, heb je dus de mogelijkheid om te doen wat je zelf wil. Ja. In je werkdag of op het eind van je werkdag, je weet nooit hoe het zich ontwikkelt. Ja. En denk om goed in de wedstrijd te zitten, is denk je fysieke gesteldheid heel belangrijk. Dat zorgt ook voor een gezonde geest. Ja. Dus dat zou mijn tip soort van zijn. Probeer in ieder geval een moment in de week te zoeken om te sporten voor je werk. Ja. Dat helpt mij in ieder geval wel om gewoon te kunnen blijven functioneren. Jullie hebben 4 locaties in Limburg. Ja. Ooit plannen of zeg je van nee, wij blijven altijd in Limburg? Of zeg je, als zich kansen voordoen in Belgisch Limburg of in Brabant of in de Randstad? Wie weet? Ja, het huidige bedrijf staat in Zuid-Limburg en zegt nooit nooit. Binnen de huidige structuur kan het bedrijf ook zo opereren als het nu opereert. Wij zien nog heel veel potentie in de kwaliteitsverbetering van ons huidige bedrijf. Denk daarbij aan misschien fine-tuning in de service, maar denk ook aan de upgrading van het fysieke gebouw, renovaties, nieuwe kleine producten in de huizen. Dus daar zien we nog heel veel uitdaging. Stel je voor, je gaat naar Belgisch Limburg of je gaat naar Amsterdam, dan wordt het een heel ander bedrijf. Nu kunnen we ook met ons hoofdkantoorteam iedere dag op alle locaties zijn als dat nodig is. Ja. We hebben zelf nog veel voeling met wat er in de bedrijven gebeurt. Dat verlies je dan een beetje. Ja. En dat is de vraag of je dat wil. Ja. Als je dan ook hebt over work-life balance. Kijk, nu heb je alles in de buurt. We wonen in Maastricht. Stel je voor, je moet ook 2 keer in de week naar Amsterdam en naar Utrecht. En dan zit je meer in de trein of in de auto dan dat je bij de medewerkers bent. En dan wordt het een heel ander bedrijf. Dus voorlopig focus op de huidige huizen. Stel dat een paar jaar geleden of 10 jaar geleden je toch een ander pad was ingeslagen. Denk je dan wel zo van, wat was je dan geworden? Of wat zou je, als je dit niet had gedaan, wat had je dan gedaan, denk je? Juwelier, denk ik. Ja? Ja. Wat spreek je daarin aan? Ik vind de emotie die mensen eigenlijk altijd hebben als ze juwelen kopen, is eigenlijk net zoals in ons geval ook de kwalitatieve horeca. Er zijn altijd heel veel emoties. Hè? Onze gasten komen iets te vieren, doorgaans.
Dus dat is een link, denk ik eigenlijk wel. En ik vind ook het vakmanschap, van hoe een horloge vervaardigd wordt of een mooi sieraad voor de vrouw, is echt, kan ik heel erg waarderen. En dat lijkt me mooi om dat ook te doen. Stel je voor, de horeca was het niet geworden. Er zit ook wel wat raakvlakken in natuurlijk. Ja. Afrondend, je hebt er net al een klein gegeven, misschien nog een afrondend, iets grotere tip voor iemand die ook in de horeca wil beginnen als ondernemer. Wat zou je hem of haar adviseren? Of als tip willen meegeven? Ja, nou ja, ik denk, probeer inderdaad goede adviseurs om je heen te verzamelen. Kijk, stel je voor je bent een chef en die kan heel goed koken, maar ik kan me voorstellen dat je misschien niet volledig op de hoogte bent van als het met HR te maken heeft. Ja. Zoek iemand die je daarbij kan helpen. Ja. Zoek iemand die je een beetje kan helpen met marketing, met sales eventueel. Dus probeer mensen om je heen te verzamelen die je vertrouwt en die je kunnen helpen. En wees ruim geïnteresseerd. Dus blijf niet alleen in je eigen bedrijfstak, maar kijk ook naar wat er gebeurt in retail bijvoorbeeld. Hè? Wat gebeurt daar met concepten en ruimtes? Wat gebeurt er in de luchtvaartindustrie, bij wijze van spreken. Dus probeer niet alleen te kijken wat er in je eigen bedrijfstak gebeurt, maar een brede blik. Dat is altijd goed voor de inspiratie, heb ik gemerkt. Ja. Dankjewel. Jij bedankt.